Het allerleukste vind ik dat je opkomen mooi van heel soort mensen. Dus ik ben een van de 150 Nederlanders die het overal mooi stemmen. Alle belangrijke dingen. Of het gaat over onderwijs, hoe zwaar, hoe wenningen. Dan heb ik een hele belangrijke stem. En mooi ik dijvert in het en heel soort orenvriezen en Nederlanders. En dat is heel bijzonder. Als het in je moment onwijze kerst, wat zou dan het bijzonders wezen was het in mij maken hast onder werktijd? Ik heb laatst een wet door de Tweede en de Eerste Kamer kregen. Dat heb ik zelf geschreven omdat ik me heel erg zwaar gemaakt over het openbaar vervoer. Vooral in Friesland. Je ziet misschien zelf ook wel bushaltes die verdwijnen in dorpen, die te laat komen, die het minder vaak rieren. En daarom wil ik graag dat er meer in geïnvesteerd wordt en dat er een betere bereikbaarheid is. Ik in Friesland. En toen heb ik een wet geschreven dat provincies hun eigen busbedrijf starten kunnen. Dus dat het net alleen nog een marktpartij moet wezen. En daar had de Tweede Kamer vaststemd en de Eerste Kamer ik. En daarom kan dat nou zo meteen gebeuren. Dus het heb ik helemaal zelf betocht. En ik trok die 2 kamers kregen. En dat is wel heel bijzonder. Wat zou mij aan willen om jongeren die echt politicus willen worden? Doch het gewoon. Er zit heel soort mensen in de politiek, maar vooral een heel soort ouderen. En uiteindelijk gaat de politiek ook die takkomst. En ja, tuurlijk is het belangrijk dat je bepaalde ervaringen hebt, maar inzichten van jonge mensen zijn heel belangrijk. En ik denk dat het alleen nog maar goed is dat er een beetje een nieuwe generatie in de politiek opstiet. Want de oude generatie doet het net altijd even goed. Dus dit het dan maar om wat frisse nieuwe mensen hoor. En dan hoop ik dat ik zo meteen heel soort jonge Friese collega's erbij heb.